Goedemorgen, jongens en meiden. Hey, ik sta hier bij het stadstrand in Kampen. Het is nog vroeg. Het is hier rustig. Het is een fantastische plek om in de zomer te zijn. Je kunt hier heel leuk zwemmen. Maar vandaag sta ik hier om een instructiefilmpje met jullie te maken. Nou, als ik het strand hier oploop, dan heb ik een kaart gemaakt waar het lesdoel op staat. Kijk mee. Litermaten op volgorde zetten. Waar zit het meeste in en waar zit het minst in? Drie voorwerpen. De colafles. Nou, in de colafles kan 1,5 liter. En dat kun je omrekenen naar milliliter. En als je dat om wil rekenen naar milliliter, moet je even nadenken van hoeveel stapjes zijn dat. En dat zijn drie stapjes. Bij de eerste stapje gaat de komma 1 opzij. Dat wordt 1,5 wordt 15. Twee stapjes komt er een nulletje bij. Dat wordt 150. En drie stapjes wordt 1500 milliliter. Het volgende voorwerp is een smoothieflesje. En daar kan in 30 centiliter. Ook deze reken ik even om naar milliliter. Want dan kunnen we straks alles met elkaar vergelijken. Waar zit nu het meeste in? 30 centiliter. Na milliliter, één stapje, zorgt ervoor dat 30 wordt centiliter, wordt 300 milliliter. En het laatste voorwerp is een luchtje. Nou, ik heb er nog geen luchtje op gedaan. Ik ga zo meteen Pauline ophalen van haar werk, dus ik zal hem zo even opdoen. Maar er zit 100 milliliter in. En die hoef je niet meer om te rekenen, want die is al in milliliters. Waar zit het meeste in? 100 milliliter van het luchtje, 300 milliliter van de smoothie en 1500 milliliter van de colafles. De colafles natuurlijk, en dat wisten jullie wel. Belangrijk bij deze les, bij het omrekenen, is dat je alles gelijk maakt met elkaar. Pas dan kun je dingen met elkaar vergelijken. Nou, heel veel plezier vandaag. De Kahoot quiz kun je gewoon zelf maken tot en met 12 uur. En dan ga ik zeggen wie er heeft gewonnen. Ik doe een luchtje op. En dan kan ik er weer tegenaan. Fijne dag, hè? Doei doei!